Welkom bij deze podcast. Als je nu luistert, heb je al de belangrijkste stap gezet. Je wilt Nederlands leren. In deze les gaat het niet om perfecte grammatica, maar om actief spreken. Luister, wen aan de klank en spreek later zelf. Precies. Veel mensen leren Nederlands alleen met boeken of apps, maar taal groeit door praten. Daarom houden we de theorie hier heel kort. We spreken langzaam, duidelijk en natuurlijk, zodat je vertrouwen krijgt in je eigen stem. Zodat je weet met wie je deze tijd doorbrengt, stel ik me kort voor. Ik heet Marcus, kom uit Spanje en woon sinds 6 jaar in Nederland. In het begin kende ik maar een paar zinnen, maar ik gebruikte ze elke dag. Zo werd ik stap voor stap zekerder. Ik heet Lotte en woon al bijna 30 jaar in Nederland. Nederlands is deel van mijn dagelijks leven en toch leer ik elke dag verder. Taal verandert steeds en dat maakt haar levend. In dit eerste hoofdstuk gaat het over jezelf voorstellen. Dat is vaak het eerste dat je nodig hebt als je nieuwe mensen ontmoet. Daarvoor zijn simpele zinnen genoeg, zoals ik heet, ik kom uit, ik ben. Je kunt deze zinnen apart zeggen of in één korte tekst samenvoegen. Zo ontstaat vanzelf een kleine introductie, zonder druk en zonder moeilijke regels. Toen ik nieuw was in Nederland, had ik een klein kaartje met belangrijke woorden, zoals naam, land, stad, leeftijd en beroep. Ik maakte daar steeds weer zinnen mee, bijvoorbeeld bij de bushalte of thuis. Na korte tijd kon ik 1 minuut vrij over mezelf spreken. Ik had toen een klein schrift waarin ik nieuwe zinnen opschreef. 'S avonds las ik ze hardop, ook al voelde dat eerst vreemd. Met de tijd werd mijn stem rustiger en dat gaf me veel moed. Nu hoor je een paar zinnen die je voor je eigen introductie kunt gebruiken. Dit zijn eenvoudige bouwstenen die overal werken. Bijvoorbeeld, ik heet Marcus. Ik kom uit Spanje, ik woon in Nederland. Ik ben 29 jaar oud. Je kunt deze zinnen veranderen en op jouw eigen leven aanpassen. Je kunt ook zeggen, ik woon in een grote stad. Ik werk als verpleegkundige. Of ik studeer Nederlands. Mijn hobby's zijn sport en muziek. Het is niet belangrijk hoe lang je tekst is. Belangrijk is dat je spreekt en je stem gebruikt. Als je wilt kun je de zinnen ook verbinden en er een kleine tekst van maken. Bijvoorbeeld, hallo, ik heet Marcus, ik kom uit Spanje en ik woon sinds 6 jaar in Nederland. In mijn vrije tijd leer ik graag talen en ontmoet ik vrienden. Zo klinkt een eenvoudige, duidelijke zelfintroductie. Je hoeft niets uit het hoofd te leren. Denk aan 1 of 2 zinnen en begin. Je Nederlands mag gerust langzaam zijn. Nu is een goed moment voor jou. Stel jezelf voor. Zeg je naam, waar je vandaan komt en 1 of 2 dingen over jezelf. Praat 1 tot 2 minuten achter elkaar. Als je wilt, spreek hardop. Als je een woord mist, ga door. Pauzes zijn toegestaan. Blijf rustig en praat verder, ook als het niet perfect is. Je kunt dit hoofdstuk later opnieuw luisteren en je introductie verbeteren. Met elke herhaling word je zekerder. Goed, laten we nu verder gaan. Over je dag praten. In dit hoofdstuk gaat het over jouw dag. Over je dagelijkse leven praten is erg handig, omdat je deze woorden elke dag nodig hebt. Je hoeft niets te verzinnen, je beschrijft gewoon wat toch al gebeurt. Veel cursisten denken dat hun dag saai is, maar dat is juist perfect voor Nederlands. Een dag bestaat uit veel kleine momenten en juist die momenten helpen je om vloeiender te spreken. In het begin zijn heel eenvoudige zinnen genoeg. Bijvoorbeeld, ik sta om 7 uur op. Ik drink een kop koffie. Dan ga ik naar mijn werk. Met deze zinnen kun je al veel zeggen.
Je kunt ook kleine details toevoegen. Bijvoorbeeld, ik douche. Ik luister naar muziek. Ik ga met de bus of met de fiets. Deze details maken je tekst levendiger, ook als de zinnen heel simpel zijn. Ik vertel je nu mijn dag als voorbeeld. Meestal sta ik om 7:30 op. Direct na het opstaan zet ik koffie, omdat ik zonder koffie niet wakker word. Terwijl de koffie loopt, voer ik mijn kat. Daarna ga ik aan tafel, drink mijn koffie en lees nieuws. Om 9 uur begin ik met werken in mijn thuiskantoor. Tussen de middag kook ik iets makkelijks. In de middag werk ik verder, schrijf teksten of heb meetings. 'S Avonds maak ik een wandeling of ontmoet ik vrienden. Mijn dag ziet er een beetje anders uit. Ik word om 6:30 wakker en open eerst het raam. Daarna doe ik kort yoga, zodat mijn lichaam wakker wordt. Om 7 uur ontbijt ik en drink ik thee. Rond 8 uur fiets ik naar kantoor. Tussen de middag eet ik met collega's. In de middag werk ik verder, beantwoord e-mails en plan mijn volgende dag. Rond 4 uur stop ik met werken. En 's avonds is er tijd voor rust of voor vrienden. Je hoort dat we geen moeilijke woorden gebruiken. Belangrijk zijn tijdwoorden zoals om, rond of 's avonds. Ze helpen je om je dag duidelijk te ordenen. Als je wilt kun je je dag in 3 delen verdelen: ochtend, middag en avond. Zo blijft je tekst overzichtelijk en raak je niet de draad kwijt. Nu is jouw moment. Vertel je dag van vandaag of een typische dag uit je leven. Praat enkele minuten achter elkaar, zonder pauze. Het maakt niet uit of je fouten maakt of een woord vergeet. Blijf rustig, praat verder en gebruik de woorden die je kent. Je kunt dit hoofdstuk altijd herhalen en je tekst elke keer een beetje uitbreiden. Tot slot, denk nog aan één ding. Wat is jouw favoriete moment van de dag en waarom? Praat daar hardop over. In het volgende hoofdstuk praten we over meningen en voorkeuren. Blijf erbij en neem een korte pauze. Meningen en voorkeuren. In dit hoofdstuk praten we over meningen en voorkeuren. Dit onderwerp is elke dag aanwezig, omdat mensen altijd keuzes maken en praten. Je vertelt wat je graag doet, wat belangrijk is en wat je liever vermijdt. Daarvoor heb je geen moeilijke grammatica nodig. Eenvoudige, duidelijke zinnen zijn genoeg en klinken heel natuurlijk. Veel leerlingen denken dat ze eerst perfect Nederlands moeten spreken om hun mening te geven. Dat klopt niet. Meningen horen bij het dagelijks leven, ook met eenvoudige woorden. Als je rustig spreekt en de tijd neemt, word je begrepen. Taal is geen wedstrijd, maar een middel om contact te maken. Typische zinnen zijn bijvoorbeeld: ik houd van koffie, ik werk liever 's ochtends. Je kunt deze zinnen overal gebruiken. Ze passen in gesprekken met vrienden, collega's of nieuwe mensen. Ze helpen je om deel van het gesprek te zijn. Je kunt je mening ook iets preciezer beschrijven, zonder moeilijk te worden. Je kunt zeggen, ik houd van de ochtend omdat het rustig is. Je kunt ook zeggen, ik houd van sport omdat ik me dan goed voel. Al een kleine reden maakt je uitspraak persoonlijker en levendiger. Ik vertel nu uitgebreider over mijn eigen voorkeuren. Ik houd veel van de ochtend omdat de dag nog open is en rustig start. Ik drink koffie, luister muziek en plan mijn dag. Ik werk liever in de ochtend, omdat mijn hoofd dan helder is. In de middag werk ik langzamer maar geconcentreerd. 's Avonds houd ik van wandelingen, rustige gesprekken en tijd zonder afspraken. Grote feesten vind ik minder leuk, omdat ze me snel moe maken en ik rust nodig heb. Bij mij is het een beetje anders. Ik houd van de ochtend als ik genoeg tijd heb en niet hoef te haasten.
Ik sta graag vroeg op om alles rustig te beginnen. Ik drink liever thee dan koffie en ontbijt graag in stilte. In mijn vrije tijd lees ik graag, doe yoga of wandel. Ik houd ervan als mijn dag overzichtelijk is. Erg lawaaierige plekken vind ik niet leuk omdat ze me snel stressen en moe maken. Je hoort dat we onze mening niet ingewikkeld uitleggen. We gebruiken vaak woorden zoals graag, liever of niet zo graag. Deze woorden zijn belangrijk omdat ze je helpen om gevoelens en voorkeuren duidelijk te tonen. Je hebt daarvoor geen lange zinnen nodig. Je kunt je mening ook voorzichtig formuleren. Je kunt zeggen: voor mij is het belangrijk dat mijn dag rustig is. Je kunt ook zeggen: ik denk dat simpele dingen gelukkig maken. Zulke zinnen klinken vriendelijk en open en passen goed in gesprekken. Nu is jouw moment. Neem de tijd en spreek hardop. Zeg nu 3 zinnen over dingen die je leuk vindt. Je kunt praten over eten, drinken, muziek, dagdelen of vrije tijd. Daarna zeg je 3 zinnen over dingen die je niet leuk vindt. Praat rustig en langzaam en blijf bij simpele zinnen. Het is niet belangrijk of alles juist is. Belangrijk is dat je spreekt en je mening hoorbaar maakt. Je kunt deze oefening altijd herhalen en andere dingen noemen als je het hoofdstuk opnieuw luistert. In het volgende hoofdstuk praten we over plannen en wensen voor de toekomst. Blijf erbij en ga verder in je eigen tempo. Plannen en wensen. In dit hoofdstuk praten we over plannen en wensen. Dit onderwerp helpt je om over de toekomst te praten. Daarvoor heb je geen moeilijk Nederlands nodig. Met simpele zinnen kun je al veel zeggen. Je vertelt wat je wilt doen, wat je hoopt en wat belangrijk is. Veel cursisten denken dat ze voor de toekomst een nieuwe tijd nodig hebben. Dat is niet echt nodig. Met simpele structuren kun je al veel zeggen. Je kunt zeggen: ik wil, ik ga, ik plan of ik hoop. Deze woorden zijn genoeg voor veel situaties. Typische zinnen zijn bijvoorbeeld: ik wil Nederlands beter spreken. Ik wil meer reizen. Ik plan een cursus te doen. Je kunt ook zeggen: volgend jaar wil ik in Nederland werken. Deze zinnen zijn duidelijk en goed te begrijpen. Je kunt je plannen ook rustig uitleggen. Je kunt zeggen: ik wil Nederlands leren omdat ik hier wil wonen. Je kunt ook zeggen: ik plan meer te lezen omdat ik rust nodig heb. Kleine redenen maken je wensen persoonlijker. Ik vertel nu iets over mijn eigen plannen. Binnenkort wil ik mijn Nederlands verder verbeteren, ook al is het al goed. Ik wil zekerder spreken en nieuwe woorden leren. Ik plan meer te lezen en regelmatig te schrijven. Ook wil ik meer tijd buiten doorbrengen en mijn dag bewuster leven. Mijn plannen zien er wat anders uit. Ik wil mijn werk beter organiseren zodat ik minder stress heb. Ik plan weer meer sport te doen en vaker pauzes te nemen. Ik hoop dat ik in de toekomst meer tijd voor vrienden heb en nieuwe plekken ontdek. Je hoort dat we vaak woorden zoals wil, plan en hoop gebruiken. Deze woorden maken je toekomstideeën duidelijk, zonder moeilijke grammaticirca. Je kunt ook over kleine wensen praten. Je kunt zeggen: ik wil vanavond eerder slapen of ik hoop op mooi weer. Marcus, ik ben nog ergens benieuwd naar. Wat wil je in het nieuwe jaar doen? Welke doelen heb je voor dit jaar? Het nieuwe jaar is voor mij altijd een goed moment om bewust vooruit te kijken. Dit jaar wil ik vooral gestructureerder leven en meer tijd nemen voor de dingen die echt belangrijk zijn.
Een groot doel is mijn Nederlands verder verdiepen. Ik spreek al vloeiend, maar ik wil preciezer spreken en betere woorden gebruiken. Ik wil me ook in moeilijke gesprekken zeker voelen. Daarvoor wil ik regelmatig lezen, vooral boeken en langere teksten, en nieuwe woorden actief opschrijven en gebruiken. Een ander doel is mijn werk. Ik wil mijn taken beter plannen en minder alles op het laatste moment doen. Ik merk dat een duidelijk dagschema me helpt rustiger te werken en 's avonds tevredener te zijn. Daarom wil ik elke ochtend kort nadenken over wat echt belangrijk is en wat kan wachten. Ook mijn gezondheid is dit jaar belangrijker. Ik wil meer bewegen, niet uit druk, maar omdat het goed voelt. Ik plan regelmatig te wandelen, vaker te fietsen en kleine pauzes in de dag te leggen. Ik wil beter naar mijn lichaam luisteren en eerder merken wanneer ik rust nodig heb. Daarnaast wil ik meer tijd voor mensen nemen. Ik merk dat gesprekken met vrienden me veel energie geven. Daarom plan ik afspraken bewust en zeg ik niet steeds dat ik geen tijd heb. Ik wil meer aanwezig zijn en beter luisteren. Nog een doel is bewuster leven en minder tegelijk doen. Ik wil dingen langzamer doen, bijvoorbeeld eten zonder telefoon, wandelen zonder muziek en 's avonds eerder stoppen. Ik hoop zo rustiger te worden en de dag meer te waarderen. En tot slot heb ik een kleine wens. Ik wil mezelf toestaan fouten te maken en niet te streng te zijn. Ik wil nieuwe dingen proberen, ook als het niet perfect is. Dit jaar betekent voor mij stap voor stap vooruitgaan en mezelf tijd geven. Dat klinkt heel duidelijk en eerlijk. Je doelen zijn niet extreem, maar heel bewust en juist dat maakt ze sterk. Ja, dat hoop ik ook. Kleine, realistische doelen geven mij meer motivatie dan grote plannen zonder rust. Nu ben jij aan de beurt. Denk aan het nieuwe jaar en aan je eigen plannen. Bedenk wat je in de komende maanden wilt doen en wat belangrijk is. Je kunt met heel eenvoudige zinnen beginnen. Je kunt zeggen, ik wil Nederlands beter spreken. Je kunt zeggen, ik wil meer tijd voor mezelf. Je kunt ook zeggen, ik plan iets nieuws te leren. Praat nu enkele minuten achter elkaar over je doelen voor dit jaar. Je kunt praten over werk, leren, gezondheid of vrije tijd. Als je wilt, noem ook een reden. Je kunt zeggen, ik wil dit doen omdat het me goed doet of omdat het belangrijk is. Het is niet belangrijk of alles perfect klinkt. Belangrijk is dat je je gedachten in het Nederlands uitspreekt. Blijf rustig, praat langzaam en luister naar jezelf. Je kunt deze oefening later herhalen en elke keer andere doelen kiezen. Neem nu een korte pauze en gebruik de tijd om over je nieuwe jaar te praten. Ervaringen en herinneringen. In dit hoofdstuk praten we over ervaringen en herinneringen. Dit is een belangrijk onderwerp omdat je vaak praat over dingen die al gebeurd zijn. Je vertelt wat je hebt meegemaakt, wat je leuk vond en wat je hebt geleerd. Daarvoor heb je geen perfect Nederlands nodig. Veel cursisten zijn bang voor het verleden omdat ze denken dat ze nieuwe grammatica nodig hebben. Maar eerst is het genoeg om eenvoudige zinnen te gebruiken. Je kunt zeggen, ik was, ik heb gedaan, ik heb geleerd. Deze vormen hoor je vaak en je kunt ze stap voor stap gebruiken. Typische zinnen zijn bijvoorbeeld: ik was vorig jaar in Nederland, ik heb veel geleerd of ik heb nieuwe mensen ontmoet. Deze zinnen zijn duidelijk en goed te begrijpen en passen in veel gesprekken. Je kunt ook gevoelens toevoegen. Je kunt zeggen, dat was mooi, dat was lastig of dat was interessant.
Gevoelens maken je herinnering levendig, ook als de zinnen simpel zijn. Ik vertel nu over een ervaring die belangrijk voor mij was. Toen ik naar Nederland kwam, was alles nieuw voor mij. De taal was moeilijk en ik was vaak bang om fouten te maken. Toch sprak ik elke dag. Ik praatte in de supermarkt, stelde vragen op het werk en sprak met buren. In het begin was het vermoeiend, maar na enkele maanden merkte ik dat ik moediger werd. Deze tijd liet mij zien dat oefening belangrijker is dan perfectie. Een grote herinnering voor mij is mijn eerste tijd hier. Ik weet nog goed hoe onzeker ik was. Ik hoorde veel nieuwe woorden en begreep niet alles. Toch bleef ik luisteren en doorgaan. Ik leerde dat geduld heel belangrijk is. Met de tijd werd veel makkelijker en nu ben ik dankbaar voor deze ervaring. Je hoort dat we vaak simpele woorden gebruiken. We zeggen niet alles precies en perfect. We vertellen rustig en eerlijk. Zo kun jij ook praten. Vertel wat er is gebeurd en hoe jij je voelde. Meer heb je niet nodig. Nu is jouw moment. Denk aan een ervaring die voor jou belangrijk is. Dat kan een reis zijn, een nieuw land, een nieuwe baan of een speciaal moment. Vertel nu over deze ervaring. Spreek enkele minuten achter elkaar. Zeg waar je was, wat je deed en hoe je je voelde. Als je een woord mist, praat toch verder. Je mag pauzes nemen en opnieuw beginnen. Het is niet belangrijk of alles grammaticaal juist is. Belangrijk is dat je je herinnering deelt. Je kunt dit hoofdstuk vaker luisteren en elke keer een andere ervaring vertellen. In het volgende hoofdstuk praten we over problemen, uitdagingen en oplossingen in het dagelijks leven. Blijf erbij en ga verder in jouw tempo. Problemen oplossen en telefoneren. In dit hoofdstuk praten we over situaties waarin er een probleem is en je moet ergens bellen om het op te lossen. Veel mensen zijn daar bang voor, vooral in een vreemde taal. Telefoneren is vaak stressvol omdat je de ander niet ziet en snel moet reageren. Dit is een heel typisch probleem. Aan de telefoon zie je geen gebaren. Je kunt niet naar de mond kijken en alles klinkt sneller. Daarom voelen veel mensen zich onzeker. Dat is helemaal normaal en geen persoonlijk falen. Ik herinner me mijn eerste telefoontjes in Nederland nog goed. Ik had vaak een duidelijk probleem, maar ik wist niet hoe ik moest beginnen. Al de eerste zin was moeilijk. Ik was nerveus en bang om niet begrepen te worden of iets verkeerds te zeggen. Een typisch voorbeeld is een telefoontje naar de huisarts of naar een overheidskantoor. Je wilt een afspraak, informatie of een oplossing. Daarvoor heb je geen lange zinnen nodig. Het is vaak genoeg om rustig te zeggen: ik heb een vraag of ik heb een probleem en heb hulp nodig. Veel mensen denken dat ze alles meteen perfect moeten uitleggen. Dat klopt niet. Aan de telefoon mag je langzaam spreken. Je mag zeggen dat je iets niet hebt begrepen. Je mag ook vragen of de ander langzamer wil spreken of iets wil herhalen. Ik heb geleerd om altijd met een heel eenvoudige zin te beginnen. Bijvoorbeeld, ik bel omdat ik een probleem heb of ik heb een vraag over mijn rekening. Deze zinnen geven je tijd en structuur. Eens had ik een probleem met een rekening. Ik belde en zei: ik begrijp deze rekening niet, kunt u me alstublieft helpen? De persoon aan de telefoon was vriendelijk en legde alles uit. Dit liet mij zien dat de meeste mensen willen helpen. Ik had een vergelijkbare ervaring. Ik moest eens de internetprovider bellen, omdat niets werkte. In het begin was ik erg gespannen. Toen zei ik gewoon: ik heb een probleem met mijn internet en heb hulp nodig.
De rest van het gesprek kwam stap voor stap. Belangrijk is ook dat je de tijd neemt. Je kunt pauzes maken. Je kunt zeggen: een moment alstublieft of ik moet even nadenken. Dat is heel normaal en wordt geaccepteerd. Je kunt ook zeggen: ik spreek nog niet perfect Nederlands, of sorry, ik leer nog Nederlands. Deze zinnen halen vaak veel druk uit de situatie en maken het gesprek rustiger. Een probleem oplossen betekent niet perfect spreken. Het betekent doorgaan, kalm blijven en duidelijk zeggen wat je nodig hebt. Nu is jouw moment. Stel je voor dat je ergens moet bellen, bijvoorbeeld naar de dokter, de bank of een bedrijf. Spreek hardop en leg je probleem uit. Begin met een simpele zin en blijf rustig. Je kunt zeggen waarom je belt, wat het probleem is en wat je wilt. Als je wilt, herhaal de situatie en stel je een echt gesprek voor. Je kunt dit hoofdstuk vaker luisteren en elke keer een ander telefoonprobleem oefenen. In het volgende hoofdstuk praten we over gesprekken in het dagelijks leven, bijvoorbeeld in de winkel, in het café of op straat. Problemen oplossen en bellen. In dit hoofdstuk praten we over problemen in het dagelijks leven en over situaties waarin je moet bellen om iets te regelen. Dat kan een telefoontje zijn naar de huisarts, de bank, de internetprovider of een overheidsloket. Voor veel mensen is dat extra moeilijk, vooral in een andere taal. Bellen is vaak stressvol, omdat alles snel gaat en je de andere persoon niet ziet. Je kunt geen gebaren volgen en niet op de lippen letten. Daarom voelt een telefoongesprek vaak zwaarder dan een gesprek van gezicht tot gezicht. Dat is heel normaal. Ik herinner me mijn eerste telefoontjes in Nederland heel goed. Ik wist precies welk probleem ik had, maar ik wist niet hoe ik moest beginnen. Al de eerste zin maakte me bang. Ik was nerveus en dacht dat ik niet begrepen werd of iets fout zou zeggen. Een typisch probleem was een rekening. Ik kreeg de rekening en begreep niets. Ik twijfelde lang voor ik belde. Uiteindelijk zei ik gewoon: ik heb een vraag over mijn rekening en ik begrijp het niet. Die simpele zin was genoeg om het gesprek te starten. Veel cursisten denken dat ze alles direct moeten uitleggen en perfect moeten spreken. Dat is niet nodig. Aan de telefoon mag je langzaam praten. Je mag zeggen dat je iets niet hebt begrepen. Je mag ook vragen of de ander langzamer wil spreken of iets wil herhalen. Zinnen die erg helpen zijn bijvoorbeeld: ik heb een probleem, ik heb hulp nodig of kunt u het uitleggen? Deze zinnen zijn eenvoudig maar effectief. Ze geven je tijd en structuur. Ik had eens een probleem met mijn internet. Het werkte dagenlang niet. Ik was nerveus voor het telefoontje. Toen zei ik rustig: ik heb een probleem met mijn internet en het werkt niet. Daarna legde ik stap voor stap uit wat er gebeurde. Het gesprek was veel makkelijker dan ik dacht. Belangrijk is ook dat je pauzes mag nemen. Je kunt zeggen: een moment alstublieft of ik moet even nadenken. Dat is heel normaal en wordt geaccepteerd. Je kunt ook open zeggen dat Nederlands niet je moedertaal is. Je kunt zeggen: sorry, ik leer nog Nederlands. Dat haalt vaak veel druk weg en maakt de ander geduldiger. Een probleem oplossen betekent niet perfect spreken. Het betekent kalm blijven, simpele zinnen gebruiken en duidelijk zeggen wat je nodig hebt. Nu is jouw moment. Stel je voor dat je ergens moet bellen, bijvoorbeeld naar de huisarts, de bank of een bedrijf. Begin met een eenvoudige zin en leg je probleem hardop uit. Zeg waarom je belt en wat je wilt regelen. Praat langzaam en zonder stress.
Stel je een echt gesprek voor. Je kunt deze oefening vaker doen en elke keer een ander probleem kiezen. Pijnlijke situaties en kleine misverstanden. In dit hoofdstuk praten we over pijnlijke situaties en kleine misverstanden in het dagelijks leven. Iedereen kent zulke momenten, in elke taal. Vooral in een vreemde taal gebeuren ze vaak. Daarom zijn ze een goed onderwerp om over te praten. Ze zijn menselijk, blijven hangen en je kunt er veel van leren. Veel cursisten schamen zich voor zulke momenten en praten er niet graag over. Toch zijn juist deze situaties vaak grappig, eerlijk en verbindend. Als je erover praat, merk je snel dat je niet alleen bent. Anderen hebben vergelijkbare ervaringen gehad. Ik herinner me een pijnlijke situatie in een restaurant. Ik wilde iets heel simpels bestellen. Ik had eerder geoefend wat ik zou zeggen. Toen de ober kwam, werd ik plots zenuwachtig. Ik noemde per ongeluk een ander gerecht. De ober knikte en liep weg. Pas later zag ik mijn fout. Ik had iets besteld dat ik niet lekker vind. Ik at het toch, omdat het zo ongemakkelijk was. Een andere keer wilde ik afrekenen. Ik wilde zeggen dat we apart wilden betalen. Ik gebruikte echter de verkeerde woorden. Het klonk alsof ik iets heel anders bedoelde. De ober keek verbaasd. Ik was nerveus en de mensen aan tafel lachten. Op dat moment was het pijnlijk, maar nu kan ik erom lachen. Ik ken zulke momenten ook goed. Mij overkwam iets soortgelijks in een restaurant. Ik wilde beleefd zijn en een compliment geven. Ik wilde zeggen dat het eten heel lekker was, maar ik combineerde de woorden verkeerd en het klonk vreemd. De ober keek verbaasd en ik voelde meteen dat iets niet klopte. Mijn gezicht werd rood. Ik wist niet hoe ik de situatie moest redden. Een andere pijnlijke situatie had ik in een café. Ik wilde een koffie bestellen. Ik was moe en dacht niet goed na. Ik gebruikte een totaal verkeerde uitdrukking. De medewerker begreep me niet en vroeg door. Achter mij stonden andere mensen en ik voelde de druk. Uiteindelijk lachten we en was het niet erg. Maar op dat moment voelde het heel ongemakkelijk. Deze situaties laten zien dat taal niet perfect hoeft te zijn. Misverstanden gebeuren en zijn vaak minder erg dan ze voelen. Veel mensen reageren vriendelijk, geduldig of met humor. Belangrijk is dat je na een pijnlijk moment niet stopt met praten. Juist doorgaan helpt. Wie verder praat, leert sneller en wordt zekerder. Pijnlijke momenten zijn geen zwakte, maar een teken dat je actief bent. Ik heb geleerd om mezelf te lachen. Als iets misgaat, zeg ik: sorry, mijn Nederlands was even rommelig. Dat ontspant de situatie meteen. Humor helpt veel. Blijf je rustig en praat je door, dan hebben de meeste mensen begrip. Niemand verwacht perfectie. Nu nodigen we je uit om aan je eigen ervaringen te denken. Misschien had je een pijnlijk moment in een restaurant of winkel, of op het werk of in een gesprek. Als je wilt, schrijf een pijnlijke situatie in de reacties. Beschrijf kort wat er gebeurde en hoe je je voelde. Jouw verhaal kan anderen moed geven en laten zien dat zulke momenten normaal zijn. We kijken ernaar uit je ervaringen te lezen en samen te lachen. Gesprekken in het dagelijks leven en small talk. In dit hoofdstuk praten we over gesprekken in het dagelijks leven en over small talk. Dit zijn korte, vaak spontane gesprekken die overal kunnen gebeuren. Ze ontstaan in de winkel, in het café, in het restaurant, in het trappenhuis, bij de bushalte of op het werk. Deze gesprekken lijken soms onbelangrijk,
maar ze spelen een grote rol omdat ze verbondenheid geven en de dag lichter maken. Veel mensen denken dat smalltalk oppervlakkig of onnodig is. Ik heb gemerkt dat smalltalk juist belangrijk is als je nieuw bent in een land. Door deze kleine gesprekken voel je je minder vreemd. Je wordt gezien, gehoord en als deel van de omgeving ervaren. Dat geeft zekerheid. Voor veel cursisten is smalltalk moeilijk omdat het niet gepland is. Je weet niet vooraf wat er gezegd wordt. Juist dat maakt het een heel goede oefening. Smalltalk heeft geen perfecte zinnen nodig. Hij leeft van simpele observaties en korte reacties. In het begin zijn heel eenvoudige uitspraken genoeg. Je kunt over het weer praten, over de situatie of over iets dat jullie allebei meemaken. Je kunt zeggen, het is hier erg druk vandaag. Je kunt zeggen, het is koud vandaag of het eten ruikt lekker. Zulke zinnen openen een gesprek zonder druk. Ik herinner me mijn eerste pogingen met smalltalk. Ik was vaak onzeker en dacht lang na of ik iets moest zeggen. Vaak zei ik dan niets. Later merkte ik dat veel gesprekken vanzelf ontstaan als je één klein zinnetje zegt. Soms ontstaat een gesprek, soms alleen een glimlach. Beide is goed. Een typische situatie voor smalltalk is het restaurant. Ik herinner me een avond waarop ik alleen at. De ober vroeg of alles in orde was. Ik zei, ja, het eten is erg goed. Daaruit ontstond een kort gesprek over het restaurant en hoe lang het al bestaat. Het was geen diep gesprek, maar het was vriendelijk en prettig. Bij mij gebeurde iets soortgelijks. Ik was in een café en bestelde een koffie. De persoon achter de toonbank zei iets over het weer. Ik antwoordde dat ik van regen houd omdat het dan rustiger is. Daaruit kwam een kort gesprek. Dit moment liet mij zien dat smalltalk vaak heel vanzelf ontstaat. Natuurlijk zijn er ook pijnlijke momenten. Soms begrijp je iets verkeerd of reageer je niet passend. Dat gebeurde mij ook. Ik reageerde eens verkeerd op een vraag in een restaurant omdat ik die niet goed begreep. Eerst was het ongemakkelijk. Daarna merkte ik dat de situatie helemaal niet erg was. We lachten en gingen verder. Zulke momenten horen erbij. Smalltalk is niet perfect. Hij is menselijk. Hoe vaker je zulke situaties meemaakt, hoe rustiger je wordt. Met de tijd denk je minder na en spreek je natuurlijker. Smalltalk helpt ook om relaties op te bouwen. Een kort gesprek met een buur kan ervoor zorgen dat je elkaar groet. Een gesprek in de winkel kan ervoor zorgen dat je elkaar herkent. Dat geeft een gevoel van thuis. Belangrijk is dat je jezelf geen druk oplegt. Je hoeft niet altijd iets te zeggen. Maar als je iets wilt zeggen, is één simpele zin genoeg. Je Nederlands mag langzaam zijn. Je Nederlands mag fouten hebben. Als je iets niet begrijpt, kun je vragen of eerlijk zijn. Je kunt zeggen, sorry, dat heb ik niet begrepen. Dat is normaal en toont interesse. Nu is jouw moment. Denk aan een dagelijkse situatie die je vaak meemaakt. Dat kan een winkel zijn, een café, je werk of je woongebouw. Stel je voor dat je daar bent en een kort gesprek voert. Bedenk wat je zou kunnen zeggen. Spreek een paar zinnen hardop en stel je de situatie voor. Je kunt deze oefening steeds herhalen en verschillende situaties proberen. Zo wordt smalltalk stap voor stap makkelijker. In het volgende hoofdstuk praten we over hoe je gesprekken begint, voortzet en vriendelijk afsluit. Blijf erbij en ga in je eigen tempo verder. Voordat we deze podcast afsluiten, willen we je kort bedanken. Als je tot hier hebt geluisterd, heb je veel tijd met Nederlands doorgebracht en vooral veel geluisterd.
Dat alleen is al een belangrijke stap. Je hebt in deze aflevering niet alleen geluisterd, maar hopelijk ook gesproken, nagedacht en nieuwe zinnen geprobeerd. Zo komt vooruitgang. Niet door perfectie, maar door herhaling en moed. Als deze podcast je heeft geholpen, zijn we blij met je steun. Je kunt de aflevering liken, beoordelen of delen met anderen die Nederlands willen leren. Schrijf gerust een reactie en vertel wat je leuk vond of welk onderwerp je in een volgende aflevering wilt. Misschien heb je ook een zin die je vandaag hebt geleerd. Deel die met ons. Je kunt ons ook schrijven in welke situatie Nederlands voor jou het moeilijkst is. Misschien is het een telefoontje, een gesprek op het werk of een ontmoeting met nieuwe mensen. Jouw feedback helpt ons om deze podcast beter te maken en onderwerpen te kiezen die je echt helpen. Als je wilt, luister sommige hoofdstukken nog eens en doe de opdrachten opnieuw. Elke herhaling maakt je zekerder. Dank je dat je de tijd hebt genomen en tot het einde bent gebleven. We zijn blij als je de volgende keer weer luistert. Tot snel en blijf oefenen.